maakt hij Nabucodonosor, later afgekort tot Nabucco. Een ontroerende liefdesgeschiedenis tegen de achtergrond van de vrijheidsstrijd van het Hebreeuwse volk. Het slavenkoor, Fabriciada, groeide in Italië zelfs uit tot een alternatief volkslied. Geniet van Nabucco. Maar we starten met Olympic Spirit. De Amerikaanse stad Los Angeles was tweemaal gastheer voor de Olympische Zomerspelen. In 1932 en 1984. Voor deze laatste schreef componist John Williams zijn Olympic fanfare. In 1988 maakte hij hier op verzoek van Amerikaanse televisiezender NBC een vervolg op. Dit vervolg werd gebruikt als herkenningstune voor een verslaggeving over de Olympische Spelen in Seoul. Steve Sykes maakte hier weer een bewerking op. Olympic Spirit door Harmonieorkest Excelsior. Thank you.